Mijn naam is Rutger Heij. Ik sta beter bekend als DJ en producer Heij Sound System. Ik ben geboren in Dordrecht en ik woon nu al 10 jaar in Rotterdam. Mijn droom als DJ, die is in principe ontstaan door mijn oom Erik Damwijk. Hij draaide altijd onder de naam DJ Darik. En ja, hij vroeg mij toen de eerste keer mee, ik denk dat het 2009 is geweest, naar het Dolhuis in Dordrecht. En ik draagde zijn platen. En ja, ik zag gewoon hoe dat hij zijn ding deed voor het publiek. En vanaf dat moment dacht ik van oké, dit wil ik ook. Dit wil ik ook voor mij, voor mezelf, zeg maar. Dus daar is dat wel ontstaan. Producer is ontstaan. Dat is eigenlijk een beetje vanuit. Ik weet niet precies waar dat vandaan is gekomen. Ik heb niet echt een voorbeeld gehad. Ik heb wel altijd iets gehad in mezelf dat ik muziek kon ontleden. Ik kon altijd, als ik een plaat hoorde, kon ik altijd zeggen van oké, dit is de hi-hat, dit is de kick, dit is de bassline, percussie. En het produceren, ja, dat is eigenlijk ontstaan door een spel wat ik kreeg van mijn ouders. Dat heet genaamd Music 2000 op de PlayStation toen die tijd. En toen begon ik zeg maar met Afrikaanse plaatjes maken, bongo's, conga's. En ja, daar is eigenlijk het muziek maken voor mij ontstaan. Hoe was mijn eerste optreden? Mijn eerste optreden was zweet in de handjes. Het was de afterparty van Dance Tour. En het was in de Area 6. En ik stond ineens voor 3.000 man. En ik werd eigenlijk gewoon meteen in het diepe gegooid. En het enige wat ik wist is dat ik op dat moment nog niet kon mixen. Dus het enige wat ik deed was fades omgooien. En voor 2000 man en een beetje met mijn handen in de lucht staan. En ja, dat is mijn eerste ervaring geweest. En dat snakte wel naar meer, ja. Hoe ik het zelf vond, ja, zoals ik al zei, dat was gewoon een gekhuis. Er staat natuurlijk wel een partij druk op je de eerste keer. Dus ja, wat we toen deden was voornamelijk gewoon veel zuipen en het gewoon doen, weet je, gewoon performen. Ik moet ook zeggen dat, weet je, dat hele performen, dat is echt ontstaan, ja, daar, weet je wel, die eerste keer en eigenlijk wel een beetje dronken achter de decks en ja, het gewoon doen, weet je wel. Omschrijven hoe ik mijn sound eigen maak, ja, dat is, ik gebruik voornamelijk, ik gebruik eigenlijk in elke plaat dezelfde kick. Dat werkt gewoon voor mij. En ik werk eigenlijk altijd met de 1663 groove. Heel sporadisch wijk ik daarvan af. En weet je, het is ook gehoor, hè? Je gebruikt gewoon bepaalde samples die jij vindt die bij elkaar passen. En zo creëer jij je eigen sound, zeg maar. Mijn eigen sound qua draaien, moeilijk, maar ja, dat mag iedereen hier ook weten. Wat ik doe, ik maak mijn sets van tevoren. Dus leef ik heel de week, leef ik al toe naar dat moment. Dus ik ben aan het visualiseren thuis, terwijl ik mijn platen uitzoek, ben ik thuis al aan het visualiseren. Oké, hoe gaan mensen dadelijk los op mijn set? Hoe ga ik dadelijk mijn verhaal vertellen? Dus dat komt gewoon, ja, heel die week ben ik al bezig met het neerzetten van de set, zeg maar. Wat is er allemaal veranderd? Ja, voornamelijkste is dat ik nu gewoon wel echt professioneel DJ ben, weet je wel. Toen was het side hobby slash ik vind dit leuk. En nu is het gewoon mijn wereld, mijn leven. Wat ik nu, ja, nu, alles wat ik uit is nu via muziek. En ja, waar je vroeger moest smeken op een gig, word je nu elk weekend neergezet voor een paar duizend man. Dus dat is wel wat er is veranderd, ja. Vind ik het om terug te keren? Ja, dat vind ik eigenlijk wel echt geweldig. Weet je, Dolhuis, dat is voor mij waar het allemaal begon, weet je. Mijn oom die nam mij daar voor het eerst mee naartoe. Daar is mijn droom ontstaan. Dus om dan nu te headlinen in de Dolhuis, dat is gewoon immens, dat gevoel van vreugde wat ik voel, weet je. Ik heb hier ook echt zin in. Dit gaat echt een hele toffe gig worden. Wat verwacht ik van het evenement? Ja, dit gaat gewoon gek worden. Ik heb eigenlijk niet eens verwachtingen, want ik weet dat het gewoon gek gaat worden.
En ja, ik vind het gewoon echt tof dat ze mij nu, weet je, gewoon uitnodigen in de club waar het voor mij allemaal begon. Dus verwachtingen, ik heb geen verwachtingen. Ik weet dat het gek gaat worden. Ik weet dat het ziek gaat worden. Zijn er nog festivals of plekken waar ik wil draaien? Ja, natuurlijk heb je, weet je, als DJ, producer, heb je gewoon een aantal doelen. En weet je, die doelen zijn voor mij wel, om even gek te zijn, Music On is een doel voor mij. Uh, Ibiza, en dan zullen we zeggen Pacha, Ibiza, Amnesia. Weet je, dat zijn plekken waar ik wel wil staan. Groot Nederlands festival Loveland. Zou ik graag een keer willen staan. En al met al ben ik ook wel echt wel doelen aan het behalen nu, weet je wel. Dus ja, dat zijn wel mijn grootste doelen. Ja, oké, Defected lijkt me ook wel tof. Defected, ja. Wat weet het publiek niet van mij, maar zou ik wel willen delen. Ik was vroeger best wel onzeker. Onzeker mannetje, weet je wel. Dus ik denk niet dat iedereen dat van mij weet, omdat je elk weekend voor ja, flink wat mensen staat op te treden, weet je wel. En ja, dat is voor mij allemaal al veranderd sinds dat ik ben op gaan treden, zeg maar. Dus ja, dat wist niemand van mij en dat mag iedereen best weten, weet je wel. Dat je je nooit dat je nooit je leven moet laten beïnvloeden door een eigen onzekerheid. Nooit meer produceren of nooit meer draaien, dat is echt een hele moeilijke vraag voor mij. Want het draaien heeft mij, zeg maar, heeft mij mijn onzekerheid overwonnen. Maar het produceren, dat zit er bij mij al in vanaf dat ik een jaar of 10 was, weet je wel. Dus ik kan me geen leven bedenken zonder muziek maken. Dus ik kies wel voor muziek maken. Nooit meer uitgaan of nooit meer draaien. Dat is eigenlijk heel simpel voor mij, want ik ga eigenlijk bijna nooit uit. Weet je, kijk, het uitgaan voor mij, dat is een jaar of 10 geleden, is dat gewoon veranderd. Het werd van uitgaan, werd het netwerken. Dus het is al heel lang, is het voor mij werk. Weet je wel? Dus ja, voor mij uitgaan, dat mag geschrapt worden. Liever draaien op een festival of liever groot indoors? Nou, dan ga ik toch echt voor een festival. Ik hou gewoon lekker van het zonnetje, weet je, de allure van mensen, de vrijheid, de blijheid, de jurkjes. Ja, voor mij festival, man. Mijn lievelingseten? Nasi goreng, hè. Maar nou, ik heb er twee eigenlijk. Nasi goreng is mijn Indische kant, mijn Nederlandse kant, pakje spinazie met een gehaktbal.